Wanneer mensen denken aan duurzaamheid, denken ze vaak aan de noodzaak om van het gas af te gaan. In eerste instantie door de negatieve invloed die CO2-uitstoot heeft op de opwarming van de aarde, maar nu ook door de hoge prijzen vanwege de oorlog in Oekraïne. Over energie wordt dus al veel gepraat, maar wist je dat er ook andere milieugerelateerde problemen zijn die invloed hebben op ons welzijn en waar jij nu meteen iets aan kan doen? In deze video benoemen we 3 van deze problemen en bijbehorende Nederlandse initiatieven waar jij direct mee aan de gang kan gaan. Afgelopen jaar postte Jan Konietzko, een duurzaamheidsadviseur bij Cognizant, zijn observatie op LinkedIn dat bedrijven vaak de neiging hebben om andere ecologische en zelfs sociale duurzaamheidsproblemen naast CO2-uitstoot te vergeten. Dit terwijl het gros van de problemen met elkaar verbonden is. Duizenden mensen leken zijn zorg te delen. Hij noemde deze theorie de Carbon Tunnel Vision. Deze video focust op andere voorbeelden, niet omdat energie niet belangrijk is, want dat is het wel, maar om te laten zien dat ecologische duurzaamheid ook andere dingen kan zijn. Het eerste probleem wat ik graag met jullie wil bespreken is dat van hitte, droogte en overstromingen. Klimaatverandering gaat gepaard met extremer weer. Denk bijvoorbeeld aan de overstromingen in Limburg. Ook als we voor 2050 onze uitstoot enorm weten te verminderen, zal het klimaat dusdanig veranderd zijn dat extreem weer niet te ontkomen is. Hiervoor is klimaatadaptatie noodzakelijk. Dit refereert naar het aanpassen van onze levensruimte aan de verandering in het klimaat, ofwel het leren leven met extremere weersomstandigheden. Een voorbeeld van klimaatadaptatie is het vergroenen van daken, gevels en straten. Wanneer onze tuinen sterk verhard zijn, kan het water nergens de grond intrekken en blijft het staan. Ook de riolen lopen vol. Groene daken, gevels en straten zorgen er niet alleen voor dat water de grond in kan trekken, maar zorgen ook voor verkoeling en het verminderen van klimaatverandering. En wat kunnen alle Nederlanders daaraan doen? Heel Holland wit. Tegels natuurlijk. Van 21 maart tot 31 oktober worden mensen uitgedaagd om hun saaie grijze tegels om te wisselen voor groene plantjes in het NK tegelwippen. De hoeveelheid gehupte tegels en foto's van het resultaat kun je uploaden op de website. Hiermee kun je een wipper van de maand worden en je gemeente op weg helpen naar de gouden tegel. Dit zorgt niet alleen voor een klimaatbestendige omgeving, maar ook voor de nodige vlindersjes en bijtjes en simpelweg een mooiere uitzicht. Het tweede probleem betreft microplastics. Dit zijn plastic stukjes die kleiner zijn dan 5 mm. Wetenschappelijke onderzoekers hebben al vaker microplastics in onze urine en poep gevonden. Maar onlangs is er ook bewijs naar voren gekomen dat het zich in onze bloedbanen bevindt. Deze kunnen via de lucht, maar ook ons water en ons eten. Denk bijvoorbeeld aan de visjes in de oceaan die de plastics hebben opgegeten. Maar ook verzorgingsproducten zoals tandpasta binnenkomen. Daarnaast duiden wetenschappers op een positieve relatie tussen microplastics in ons lichaam en een verhoogde kans op non-alcoholische leververvetting en een verminderde vermogen om kinderen te krijgen. Er is nog veel meer onderzoek nodig om alle effecten beter in beeld te krijgen. YouTube-kanaal Korts Gezacht in een nutshell heeft hierover in 2018 een mooie YouTube-video gemaakt. Kijk in de beschrijving voor een link. Het lijkt een erg probleem waar we zo niets aan kunnen doen. Maar een mooie start is Beat the Microbeat, een campagne en app van de Plastic Soup Foundation. Volgens hun onderzoek bevatten 9 van de 10 verzorgingsproducten microplastics. Via de link in de beschrijving kun je een petitie tekenen van Beat the Microbeat om de EU te vragen microplastic in verzorgingsproducten te verbieden. Je kunt ook de Beat the Microbeat app downloaden en met deze app kun je in de winkel producten scannen om te checken of daar microplastics in zitten. De link vind je ook weer in de beschrijving. Voor meer tips en weetjes kun je ook naar de website van Beat the Microbeat gaan. Als maar enkele mensen hierop zullen letten, zal dat geen verschil maken. Maar des te meer mensen geen producten meer kopen met microplastics erin, des te meer producenten gepusht worden om milieuvriendelijkere en gezondere producten voor ons te ontwikkelen en verkopen. Kennis over jouw individuele voetafdruk is het derde probleem waar ik het met jullie over wil hebben. Zoals aangegeven in de vorige video is duurzaamheid een breed begrip.
Dat betekent dat er veel factoren mee gemoeid zijn en de vele relaties daartussen maken het complexe stof. Het is dan ook niet gek dat greenwashing, het marketen van een product als milieuvriendelijk, terwijl dat eigenlijk niet zo is, vaak werkt. Want we weten zelf eigenlijk vaak niet te vertellen of iets wel of niet duurzaam is. Zelfs voor mij als duurzaamheidsadviseur is dat soms moeilijk. Ik sta soms ook in de supermarkt met 2 producten in mijn hand met vraagtekens in mijn hoofd van: wat is nou duurzamer? Omdat ik een stukje kennis mis. Kennis is dus cruciaal om de juiste besluiten te nemen als consument. Dit was ook de reden voor ons om dit YouTube kanaal te starten, zodat we in ieder geval een poging kunnen doen om onszelf zo goed mogelijk te informeren door op onderzoek uit te gaan. Een goed startpunt daarvoor is om je eigen voetdruk inzichtelijk te maken en aan de hand daarvan op onderzoek uit te gaan naar hoe je die kan verbeteren. Dit kan met Mijn Verborgen Impact, een test gebaseerd op het boek De Verborgen Impact van Babette Porcelein. Sinds de jaren 70 gebruikt iedereen op de wereld meer grondstoffen dan de aarde te bieden heeft. Op dit moment zou de gemiddelde mens 1,75 aardes nodig hebben. Als iedereen zo zou leven zoals wij dat doen in Nederland, zou dat 3,14 aardes kosten. En zouden wij op 12 april 2022 geen grondstoffen meer hebben om van te kunnen leven. Met de snelle of uitgebreide test van Babette Porcelein kun je meten hoeveel aardes er zouden worden verbruikt als iedereen op aarde zou leven zoals jij. Dit wordt gemeten aan de hand van hoeveel spullen je koopt, hoeveel vlees, ei of melkproducten je eet, hoe vaak je vliegt of auto rijdt, in wat voor huis je woont en hoeveel energie en water je verbruikt. Met het eindresultaat van de test krijg jij een idee van waar je zou kunnen starten met het milieuvriendelijker maken van je leven. Kijk in de beschrijving voor een link naar de test. Met deze video hebben jullie nou niet alleen een beter idee van wat ecologische duurzaamheid is, maar ook 3 ideeën voor een milieuvriendelijker leven waar jullie nou direct mee aan de slag kunnen. Geef deze video een thumbs up en abonneer je op ons YouTube kanaal voor meer kennis en tips over wat jij kan doen om ervoor te zorgen dat we als mensheid niet uitsterven aan een tekort aan grondstoffen.